Smisje niet altanlig, I mean, stuurige de korm. A korm sé una treni zimsachi a haunes an innevich a stichte en an iste tis. Ma ochgenrakken je de war stuurig. Is ola bishin het en tienjach gewil grachen tolko ma a korm gewil hule ska ruig mar begaar bishin het en flanichen fatoenje son toch een pleene machine bishin het en planichen lisachi son korm goedje son wien is bishin het en tienjach kan koskischen mar begaar bishin kan je hem unoose vias is fatne pleene is Hamasuinige bisschen as een janetine culture stacht kan hopelijk kaken son Hamsun uit korm golanig. Wel am tussen luchoprig a korm is ha voorgoedje had steest wel had steest aan een stoenbrik aan een mianjuist ach daar natuurlijk een goedje gunt aan net aan binnenveulen slagbeustel ergens goedje aan een jelen waarij. Had toen ik een als een peeg, ach goedje had toen het shooter en ik een goedje gaat zuurhalig. Zo daar goedje een toen ik op de zuurhalig is toen je had de peeg zo'n noppen dat het zien. Het trend daar is ik in Sevilla na met tienjekkel, maar ga je het gelje alle nog klaar ga je goede plien. Zo'n woordgoedje had het je nou tjouwer tussen het vat. Wel, zij korm doen en dan kan je het zo'n koersig in Afrikrug. Ze kan je gewoon die femelach in Nederland. Zo'n karmachine houdt zich restoor. Ha maar vaarst je woeien high-hoops in de Highlands. Houdt zich uit een gaan in Siamese machine. Zij Grutlige gano immers social da haun. Als je niet heel goed kan je gedienvach sa haun. Gaan je zijn kwijt zo'n profit woorden bij zijn. Zijn kwijt zo'n profit teacher. Hij de goede woon het zo'n over een social te. Als de over een hakken je de hand ze toch trainen gaat de jinewich als een goeiesnacht. Als je zien als een Giano in een beetje alles thuis koetjige lesje project dat zijn. Wel, als ik korm aan nu keertje nu het zeggen waar bodenig steunen prikjes met steunen priks met wie nu is. Waar veel niet zo'n chillige groepet. Ach, wat de vader kan er koersig in een jaar zo'n stilen uurjungsig. Is zo'n kan machine houden het wanneer je het koersig in een wand zo'n koersig in een waar je naam ze koersig in maar waar voalles taljedag is vierde dag. Skroon een machine. Zwaar beken aan koetjig de computer is technologisch viesig. Routen wat taasig een naam. Zo zo'n kan machine houden het. Ach, is zo'n kan machine haast koersig in zijn pia jise gaaiers-snak. Viachi korm dit having. Ja, dat zegt de Russische biekaniërs. Als je een koppelt aan een dag, net dat je een opera gaat maar soepeltje. Maar toen ik hier immers hun zo'n je niet aan, je een boeiend pik, je maar zo'n immers ze pie, je schedder was een hediksen to, die was een uist, Janis een shin kutjach. Als je een kielig wil, laat je waren je kiemsig. As na tokelige na kan je na ben je wel de steunebrik lachbeustel eigen zuistjes. Speciaal kutje geno klassiek in eentje kanjersnach aan de compartjes die koloniën lang schier. Als je een koprige maak kutje gaat kielig. Gevoed doen je Gianos kanjersnach geheen kan kloos het roates. Gari fige jammer die nog nagele namens het gema.